Dit is de review van de Armada White Walker, getest door het Freeride testteam van de Nederlandse Skivereniging. De Armada White Walker voelt zich prima thuis in de diepe poeder en in de zachte sneeuw. Wel heeft de ski een duidelijk plafond. Hij is niet op zoek naar een nieuw snelheidsrecord. De ski heeft maar heel weinig input nodig. En zoals ik zelf al zei tijdens de test, je hoeft maar te denken dat je naar links wilt en de ski gaat al naar links. Nou, het is daarmee geen ski voor technisch moeilijk of potentieel gevaarlijk terrein. En voor echte big mountain lijnen, ja, dan zul je een ski met iets meer body willen. Maar voor runs door dichte bossen en andere speelse afdalingen met her en der nog een freestyle sprongetje, is dit echter een prima keuze.